De Korfbal League is dit seizoen exact 21 seconden onderweg. Of Nick Picard heeft namens Top al het eerste doelpunt gemaakt in deze regio derby. Het past exact bij de doelstelling die de ploeg uit Sassenheim dit seizoen heeft. Die beker omhoog in Ziggo Dome, ja, dat is onze doelstelling, absoluut. Ja, inderdaad, de Ziggo Dome in plaats van Ahoy. Het is even wennen na bijna 30 zaalfinales in Rotterdam. Top is samen met PKC de favoriet om die finale te halen. Logisch, want 6 van de 8 basisspelers van Top wonnen deze maand nog het WK met het Nederlands team. Maar ik ben zeker niet helemaal gelukkig met hoe de internationals tot nu toe teruggekomen zijn, hoor. Ik vraag me zelfs wel een beetje af, zijn ze wel fit genoeg? En daar bedoel ik mee, fit genoeg om een hele Korfbal League wedstrijd te spelen, hè? Als je internationaal gezien tegen China of Zuid-Afrika of weet ik veel wat voor ploegen, ja, dat is, dan word je niet getriggerd. Dus je wordt als sporter ook gemakkelijk. Er zijn woorden die bij de Haagse bondscoach Wim Scholtmeijer niet goed zullen vallen. Scholtmeijer won overigens als speler zowel met Top als met Fortuna ooit in Ahoy. Het huidige Fortuna zal normaal gesproken niet die finale halen dit jaar. En zet daarom wat lager in dan Top. Wij willen de play-offs halen, net als heel veel andere ploegen. En dat moet voor Fortuna altijd het doel zijn. En dat is ook dit jaar het doel. En volgens mij is het hartstikke reëel. Ik geef Fortuna een hele goede kans om vierde te worden, ja. De strijd om plek 4 wordt spannend dit seizoen. Als het om de plekken 1 en 2 gaat, ligt het voor de hand dat de finale voor het derde jaar op reis zal gaan tussen Top en PKC. Als zij tegen elkaar staan, dan vind ik PKC iets sterker omdat die meer samen spelen. En Top heeft heel veel individuele kwaliteit, maar die doen het allemaal 1-1. Maar goed, dat is voor Jan een mooie uitdaging, dus moet hij lekker uitzoeken. Maar het is een mooie uitdaging om ze samen te laten spelen, want volgens mij is dat de truc. Korporaal ziet dat zijn ploeg in Sassenheim 2 keer slecht aan een helft begint. Dit is de tweede helft en een slordige paas van Marcel Segaar en Jet Hendricks kan overnemen. In de eerste helft kwam Top al snel met 8-3 voor, moest Fortuna zich terugvechten tot 12-12. Maar aan het begin van de tweede helft is de ploeg van Jan Niebeek, Top dus, veel sterker. Hier staat het 15-12 met Nick Snel en hij maakt de 16-12. En weer moet Fortuna in de achtervolging, maar die Delftenaren die slagen daar weer in. Goeie paas van Daan Preuningen op Jessica Lokhorst. En zij maakt er halverwege de tweede helft 21-18 van. En Fortuna gaat verder met die jonge Daan Preuninger. Goeie uitwijkbal van ver. En het 19-jarige talent maakt er 21-19 van. Komt uit een echte korfbalfamilie. Papa Preuninger speelde al in oranje. En kleine Daan inmiddels in jong oranje. Dan is het inmiddels 22-20. Als er nog 7 minuten te gaan zijn en Jan Niebeek Rianne Echte in de ploeg heeft gebracht. En die staat naast deze dame, Barbara Brouwer, ook international. En dit seizoen overgekomen van Dalto. En zij heeft maar 1 doel. Zij wil winnen in de Ziggo Dome. 23-20. En Top gaat ook wat beter verdedigen. Ze geven Fortuna weinig ruimte. Hier, let op, Jet Hendricks. Ze geeft Jessica Lokhorst weinig ruimte. Daardoor raakt ze de korf niet. En ook Picard tegenover Preuninger geeft hem weinig ruimte. Hier, Preuninger kan niet schieten. En zo verdedigt Top hartstikke goed. Goed voorverdedigd door Harmsen. En de onderschepping bij Top. En de ploeg uit Sassenheim kiest ervoor om de dames uit te spelen. Niebeek heeft niet voor niets Rianne Echte in die ploeg gebracht. Tot voor kort ook nog international. En zij kan nog makkelijk mee hoor met Oranje. Hier heeft ze de bal. En gaat ze er langs voor de doorbraak. En ze maakt er 24-20 van. En dit verschil komt Fortuna niet meer te boven. De eindstand wordt 27-23 voor Top.